In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws op een rij gezet. En we beginnen met het bericht van het CFT. Die zegt namelijk, pak tekorten aan. Dat gebeurde gisteren tijdens een persconferentie van het College Financieel Toezicht. Daarin werd benadrukt dat Curaçao de schuldpositie en de tekorten in de zorg en de sociale zekerheid zo snel mogelijk moet aanpakken. Het CFT zei dat eerder al deze week in gesprekken met de regering. Nu hebben ze het ook tijdens de persconferentie gezegd. Zoals bekend is Curaçao erin geslaagd om samen met Sint Maarten en de centrale bank een oplossing te vinden voor de problemen bij Enia. Die oplossing zal beslag leggen op de landsbegroting, maar toch heeft Curaçao nog enige financiële ruimte. En volgens het CFT moet dat nu worden gebruikt om andere langlopende problemen aan te pakken. En dan gaat het vooral om de schuldpositie en om de tekorten in de zorg en de sociale zekerheid. Als die niet worden aangepakt, komen er echt grote problemen, vooral binnen de zorg, aldus het CFT. Volgens Jardim is er niks mis met Otrobanda. Er werd gisteren ook weer gesproken door de enquêtecommissie HNO. Er waren openbare verhoren, onder meer met oud-minister-president Stanley Bertillon en met oud-minister van Financiën José Jardim. Waar eerder deze week oud-minister-president Gerrit Schotten zei dat de overgang van de bouw van het ziekenhuis van eerst Amstelterrein naar Otrobanda de oorzaak is geweest van de hele hoge kosten, van de kostenstijgingen, zei Jardim dat er niks mis was met de locatie Otrobanda. Dat zeiden alle deskundigen op het gebied. En de hoge kostenstijging heeft dus niet te maken met de locatie, maar met andere problemen. Het is niet de eerste keer dat Schotten en Jardim openlijk van mening verschillen hierover. Jardim was tussen 2010 en 2012 secretaris-generaal van het ministerie van Financiën. Later was hij minister van Financiën. Momenteel is hij directeur van de centrale bank. Vandaag wordt er verder gesproken door de enquêtecommissie en schuiven er maar liefst 3 oud-minister-presidenten aan. Daniel Hodge, Ivar Asjes en Ben Weidman. Dan gaan we naar Bonaire, want Bonaire heeft militaire bijstand aangevraagd in de strijd tegen de olievervuiling. Dat heeft de waarnemend gezaghebber Nolly Oliana gisteren tijdens een persconferentie gezegd. Er is al begonnen met het opruimen van de olieresten op populaire stranden Lac en Sorobon. Die worden eerst schoongemaakt omdat die van vitaal belang zijn voor vissers, bedrijven en toeristen. Daarna volgt de rest van de vervuilde plekken. Maar er is dus ook gevraagd om militaire bijstand naast de hulp die betrokken bewoners en bedrijven hebben gegeven. Voor de rest zei de havenmeester van Bonaire dat er op satellietbeelden geen olie meer naar Bonaire lijkt te komen, maar nog wel olieresten op zee drijven in de richting van Curaçao en Aruba. Geen nader onderzoek schiet partij politie. Dat heeft te maken met een zaak van vorig jaar. Op 5 juli werd het arrestatieteam Curaçao ingeschakeld, omdat er sprake was van een misdrijf bij de Caja Meteorologico. Daarbij werd een man aangehouden, maar voordat hij kon worden aangehouden schoot hij meerdere malen op leden van het arrestatieteam. Die schoten terug en daar is de afgelopen maanden onderzoek naar gedaan. En volgens het Openbaar Ministerie is er niets gebeurd wat niet goed gegaan is. Dus alle politieagenten hebben zich aan de regels gehouden. Dat is belangrijk, want elke keer als er op burgers wordt geschoten, om het maar simpel te zeggen, moet dat worden onderzocht. Ontslag na seksuele intimidatie. Dat is een bericht dat we eerder dit jaar hadden bij bureau Rijbewijzen. Heeft een instructeur zich schuldig gemaakt aan seksuele intimidatie in een auto bij een jong meisje, tenminste ze was 18, 19 jaar, die aan het afrijden was. Die heeft daar later tegen haar moeder over verteld. Toen is er een klacht ingediend. De instructeur was eigenlijk relatief nieuw. Die was juist aangenomen om het personeelstekort op te vangen, maar die is naar huis gestuurd. Want wat er zich in de auto heeft afgespeeld kan niet door de beugel. Hij is dus ontslagen. En nu heeft Erwin Gerard, de parlementariër, gezegd: ja, hoor eens bureau Rijbewijzen. Jullie hebben goed gehandeld wat dat betreft, maar doe ook aangifte. Dan, minister Hato werkt aan een wetswijziging. En dat gaat over notarissen. Momenteel is er een wet die geldt, die zegt dat er maar 10 notarissen maximaal
op Curaçao mogen werken. Dat moet veranderd worden, dat vinden de notarissen, dat vindt de minister. Er wordt al lange tijd gewerkt aan de wet, maar nu is bekendgemaakt dat die wet toch binnenkort gaat komen, het wetsvoorstel, om ervoor te zorgen dat er dus meer notarissen aan de slag kunnen. Vanwege het feit dat er maar een beperkt aantal notarissen nu werken, is er sprake van hele lange wachtlijsten op Curaçao. En Bethesda bijt van zich af. De zorginstelling had eerder van de minister van Financiën te horen gekregen dat ze 2 miljoen moesten terugbetalen omdat ze dat niet goed hadden besteed. Niet volgens de omschrijvingen van de subsidie. En nu laten ze weten, dat hebben we wel gedaan. Er is niks mis. We betreuren het dat er nu zeg maar een kwaad daglicht over Bethesda is ontstaan. We hebben niks verkeerd gedaan en jammer dat we zo zijn afgeschilderd. Wat Bethesda betreft is daarmee de kous af. Even tijd voor een break, we zijn zo bij u terug. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nos tem pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUMI. Es único na Curaçao. Por el año 2016, nós tínhamos a planta de bloque mais grande de Curaçao, Hess 1500. Com a planta aqui, nós podemos produzir todo tipo de bloque e clenco na diferente color e forma. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba, want daar heeft minister-president Evelien Wever-Kroes de eerste Bijbel in het Papiamento mogen ontvangen. Daar was ze heel blij mee. Er zijn al lange tijd Bijbels in het Papiamento, de taal van Curaçao. Maar het Arubaanse taal Papiamento heeft nu ook een Bijbel die geschreven is volgens de regels van het Papiamento. En Wever-Kroes zei dat ze trots is dat Aruba nu een Bijbel in de eigen taal heeft, omdat op deze manier God ook in het Papiamento met ons spreekt. Dan gaan we weer terug naar Curaçao, want daar was een persconferentie van het College Financieel Toezicht. Daar zag u net al wat beelden van. En het is interessant om te horen wat de voorzitter van het College Financieel Toezicht, mevrouw Liedewijde Ongering, gisteren zei. Zo gaf ze aan dat er op Curaçao veel werk is verzet. En ze vertelde meteen wat het college de afgelopen dagen op ons eiland heeft gedaan. De laatste keer dat wij elkaar spraken was in oktober 2023. Dat is niet eens zo lang geleden, een maand of 4. Maar toch is er in die tussenliggende periode eigenlijk heel veel gebeurd. Beter gezegd, er is in de tussenliggende periode heel veel werk verzet voor Curaçao. Allereerst om een oplossing te vinden voor het bekende probleem van de pensioenverzekeraar Enia. Daar kom je straks nog op terug. Maar ik moet nu al zeggen dat het voor alle partijen een positief resultaat is dat er een oplossing tot stand is gekomen voor een probleem met potentieel grote maatschappelijke gevolgen.
Tegelijkertijd moest in die afgelopen periode ook de begroting voor 2024 worden opgesteld. En het CFT hoopt dat Curaçao ook verder doortastend zal gaan optreden, want er zijn nog altijd een aantal belangrijke uitdagingen en opgaven. En daarover hebben wij de afgelopen dagen ook gesprekken gevoerd. Natuurlijk in de eerste plaats met de minister van Financiën, we hebben ook gesproken met de minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, we hebben een gesprek gehad met de minister van Justitie en we hebben ook een gesprek gehad met de Gaming Control Board, die zich richt op de kansspelsector. Daarna ging de voorzitter van het CFT in op de economische situatie van Curaçao en de positieve cijfers, ook de groeicijfers, benoemde ze. En gedreven door de groei van het toerisme groeide de economie van Curaçao in het afgelopen jaar met 4,1% volgens de cijfers van het Centraal Bureau voor Curaçao en Sint Maarten. En tegen de achtergrond van toenemende wereldwijde onzekerheid en geopolitieke spanningen verwacht de centrale bank toch ook voor dit jaar een groei van 4,4%. Dus een nog grotere groei dan in het afgelopen jaar. En dat wordt dan met name gedreven door de sterke prestaties van de Amerikaanse economie. De inflatiedruk neemt af en komt weer meer op een normaal niveau, zo onder de 3%. Mede als gevolg van die sterke economische ontwikkeling verwacht het land Curaçao het begrotingsjaar van 2023, het afgelopen jaar, af te kunnen sluiten met een overschot. Een overschot van zo'n 60 à 70 miljoen. Dat overschot komt natuurlijk ook door hogere belastingopbrengsten die samenhangen enerzijds met de compliance, dat zijn maatregelen die zijn genomen om te zorgen dat er meer belasting wordt afgedragen door degenen die dat moeten doen. Maar dat komt natuurlijk ook door de economische groei die heel voortvarend zich verder ontwikkelt. In die zin een positief bericht van het CFT, met wel de nadruk dat Curaçao haast moet maken met de tekorten in de zorg om die aan te pakken en met het schuldtekort. Dan gaan we verder met internationaal nieuws en we beginnen met Indonesië. Daar is sprake van enorme overstromingen. We hebben beelden van overstromingen van honderden huizen. Het water is daar gestegen met 1,2 meter en het gaat om Oost-Jakarta. Miljoenenstad, het is een grote stad, dus het is niet dat de hele stad onder water ligt. Maar in dit getroffen gebied is het toch wel een hele schrijnende situatie. En het heeft allemaal te maken met hevige regenval, waardoor het water snel is gestegen. En dan gaan we tenslotte nog naar Amerika, want de huidige president Joe Biden is volgens zijn grootste tegenstrever Donald Trump te oud. Nou is Trump zelf ook niet meer de jongste met zijn 77 jaar, maar die zegt dat 81-jarige Biden veel te oud is. Die heeft woensdag een medisch onderzoek ondergaan en dat vindt elk jaar plaats, maar volgens Biden hebben de doktoren gezegd dat hij fit for duty is. Dus hij kan gewoon weer aan de slag. Verder met zijn werk. De president voelt zich goed en uit het fysieke onderzoek van dit jaar kwamen geen nieuwe zorgen naar voren. Hij heeft wel last van slaapapneu en daarom gebruikt hij een apparaat om 's nachts goed te kunnen slapen. Verder heeft hij, wat niet gek is voor een 81-jarige, last van kleine kwaaltjes zoals slijtage. Maar fysiek en mentaal is hij nog helemaal in orde. Hoewel hij inderdaad soms een broze indruk maakt en daar hamert Trump vaak op. Amerikaanse verkiezingen zullen we het later nog veel over hebben en sowieso hebben we altijd nog nieuws te melden. En ik hoop daarom dat u morgen ook weer kijkt naar Extra Journaal. Wij zijn er zeker. Tot ziens. Dag. Fijne dag.